Ja, ik ga zelf mijn gedicht voordragen die ik voor de bundel heb geschreven. En tot mijn plezier staat hij erin. O elders, o muze. De deur soepel open. Stap langs rood fluweel. Daar is de vluchtheuvel, het schouwtoneel. Ontluikende liefdes, schalks lonkend het glas. Gedichten, verhalen over wat was. Bierbeklonken vriendschap, het glinstert als stras. Bacchus is koning. Zorgen voor morgen, kom, geef me een lach. Glas wijn als beloning, niet nu al gedag. Door de muzen beneveld, balanceert naar de wc. Kijk, die flirtende dichter loopt snel met haar mee. Eerst nog betalen, ja, doe maar voor 2. Achter verstolen blikken en kussen creëren handen geheimen. Hees gefleem klinkt intussen, het hijgend gefluister. Wij hebben echt iets, kom met mij mee nu, alleen thuis is maar niets. Ach, Bacchus, jij koning. Hij drinkt en zij lacht, kust hem als beloning. Poëzie wordt geboren, we vieren de nacht.